zorg ervoor dat uw camera klaar voor is. Als u naar rechts kijkt, ziet u de hok aankomen. De eerste manoeuvre is een kwart klooplief, dus een kwart klaverblad. Dit is een looping met een 90 graden draai bovenin. Nou, de camera is gereed, want dit zal de eerste keer zijn tijdens deze demonstratie in de verkeer. Dames en heren, ik presenteer u de Hawk One. De Hawk One accelereert nu voor de Hammerhead. In deze manoeuvre vliegt de Hawk vertical omhoog tot hij bijna stil hangt. Hier zullen weer flares afgeschoten worden. De Hawk vliegt nu richting het publiek, terwijl hij hoog vliegt en decelereert. Zullen Apache tot de stop brengen, de 180 graden over rechts rollen, de neus omhoog trekken en van het publiek wegvliegen. In een paar seconden tijd accelereert de Hawk naar 200 km per uur. Deze manoeuvre noemen we de Jack Flop. Terwijl de Hawk zich nu opzet voor de Split S, zal ik wat vertellen over de vliegers van het Apache Solar Display Team. De Apache gevechtshelikopter wordt altijd gevlogen door twee vliegers. De gezagvoerder in de Hawk is majoor Roland Wally Blankenspoor. En Wally heeft meer dan 3000 vlieguur ervaring in Nederland, maar ook op uitzendingen in Djibouti en Afghanistan. Dit is zijn vierde jaar als vlieger van het demo team. En de Split S. Zijn co-piloot is Harm Kaas, Kaasmeer. Kaas is ook een majoor. Hij heeft ongeveer 2000 vlieguren gemaakt en is op uitzending geweest naar Irak en Afghanistan. Dit is zijn tweede jaar als co-piloot. De volgende manoeuvre is weer een kwart klaverblad. Deze keer met de inzet richting het publiek. En daar komt de Hawk weer aan, om midden voor het publiek een rol te maken. In enkele ogenblikken zal de neus een klein stukje omhoog gezet worden, gevolgd door een rol over rechts. Zodat hij deze vliegshows kan vliegen. Echter, de enige aanpassing die is gedaan, is dat de wapenrekken onder de vleugels zijn verwijderd om ervoor te zorgen dat hij licht is, soepeler vliegt en harder kan accelereren. De Hawk accelereert nu voor de volledige looping. Bestaat uit 11 personen, 6 man technisch personeel en 5 vliegers. Het technisch personeel heeft de verantwoordelijkheid over de staat van de Hawk. Voor elke show wordt de Hawk geïnspecteerd en zorgen ze ervoor dat hij deze demonstratie kan uitvoeren. Van de 5 vliegers zijn er maar 2 getraind om deze demonstratie te vliegen. Wally en Kaas hebben heel veel getraind in de simulator en in de Hawk om de capaciteit van onze geweldige helikopter te laten zien door middel van deze vliegdemonstratie. De andere 3 vliegers zijn coaches van het team en zijn verantwoordelijk voor de voorbereiding, training, veiligheid en het commentaar tijdens de show. Gedurende alle trainingen en vliegdemonstraties staan zij in direct radiocontact met de Hawk 1. Tot
Wat belangrijk is om te weten, is dat het hele team bestaat uit operatiedeputeurs en technisch personeel die dus uitgezonden kunnen worden. Een aantal leden van het team zit op dit moment in Mali. En daar komt de burger op. Zullen er weer flares afgeschoten worden. Namens Major Blankenspoor en voltallige Apache Soda Display Team.